Dit is de kampioen van Vlinier. En de meesten waren 2 jaar ek kampioen. Maar succes is het zien tol. Nienke Oud speelt nou in Frankrijk. Carlijn Jans bij de koprenner in de Eredivisie Sliedrecht. Venna Seinstra had correct een bandje kregen. En Marit Jasper is op dit stuit succesvol bij de Bundesliga-club Süle in Duitsland. Gelukkig voor Snit had Marit Jasper ook nog een zuske. Hester Jasper is nog maar 15 jaar, maar zit al te slaan alsof ze al jaren mooi doet. Het is wel altijd even wennen ook en zo, want dan kom je nu in zo'n publiek en dan is het voor mezelf toch wel wennen. En als het dan lekker gaat, dan voelt het ook goed. Hoe groot is dat talent van haar? Ja, dat is waanzinnig groot. Als je andere leeftijdsgenoten ziet van 15 en je ziet een Hester hier acteren, ja, dan is dat onvoorstelbaar. Is dat die doel om uiteindelijk, als die zus Marit Jasper, om ervan te leven, om fulltime prof volleyballer te worden? Ja, het liefst wel natuurlijk. Ja, mijn zus is toch wel een groot voorbeeld voor mij, dus ik wil dat toch ook wel graag proberen te halen. Heb je ooit iemand gezien van die leeftijd die zo goed is? Nee, ik kan me niet één bedenken waarvan ik denk, nee. Maar net alleen nog Hester is belangrijk. Elsenien had het over het team. Dat is zo belangrijk. Zij ook een van de orentalenten. Ja, het is echt heel gezellig in het team. Iedereen wil voor elkaar vechten. Dus dat is heel leuk. En het gaat nu al veel beter dan het begin van het seizoen. Dus ik hoop dat we dat vast kunnen houden. Wat is de reden van dit succes? Hard trainen, nieuwe ploeg die voor elkaar willen werken. Het is heel snel een team geworden. En dan zie je dat veel trainen en veel met elkaar bezig zijn, 4 keer in de week en een wedstrijd erbij, dat dan op dat moment gewoon zijn vruchten gaat afwerpen. Ja, maar dat doet de rest ook. Ja, dat doet de rest ook. Misschien doen we het iets beter, ik weet het niet. Kampioen worden met San leger begrutting. En vooral volle leger als de Joerduistige koprenner Sliedrecht. Zal heel dreig worden. Maar dat ze aardig op de rit hebben is niet. Dat klopt als een bus.